mijn huid weer bakken. Ik heb nog 2 oudere broers. Die wonen allebei net bakker worden. En ik zou eerst de bouw in. Ik heb de MAVO in, ben naar de MTS in Lauwert te zien om daarheen. Maar dat was begin jaren 80 weer dat. Dus heel veel werkloosheid toen in de bouw. Dus toen heb ik gezegd van nou dan mag ik maar bakker worden als ik in de huid. Dus zei het komt. Ik werk je liever hoe de dan altijd in de nacht. Ja, toch wel? Ja. Je hebt wel een beetje bij de bakker, hè? Ja. Of in de nacht werk je. Nou, je kent nooit wat jongens, no? Maandag is bij dicht. En dinsdag en woensdag is begin om 4 uur. En donderdag is het vrijdag 4 uur. En s'nachts begin om 1 uur. Om 1 uur? Ja. En dan ben ik om 8 uur klaar. En dan ging ik op bed. En dan kon ik er alle uur weer aan en dan heb ik weer kaart. Je toch de zaak tingeren met jouw vrouw? Ja. Waar is die nou? Hier laat naar bed. Nou, die roep ik om zo'n uur. Of ja, ik het even zo'n. En dan komt ze eraan. En dan doet hij de winkel en zo wat heen. Heb je nou dit shirt aan? Ja, anders heeft hij al de shirt aan van bakkerij Timmer van Tesla. Ik zei, dat kan vandaag even niet. Okay. Ja, dit kan eigenlijk ook niet. Is dit een mooi moment dat er nog iemand bij komt? Ja, dat is ook gezellig even, hoor. Ja? Ja. Dan hebben we even wat omspraak. Hoe is het samen met Johannes te werken? Oh, prachtig man. Ja? Prachtig, ja, belevenis. Ik ben 45 jaar op Tesselbakker geweest. En toen ben ik hierheen gegaan. Ik was klaar met de drukte op Tessel. Maar dat nachtwerk, is dat fijn? Nee. Je begint in de bakkerij, je vindt het leuk om met je handen te knutselen en te doen. En ja, en dan zet je de wekker eens een keer om 4 uur en de andere dag weer. En uiteindelijk dan ben je 40 jaar verder en dan staat het nog om 4 uur. Nooit speed hand, ja, om het, nee. Nee, dat had een mooi beroep voor. Maar nu is het klaar. Hebben we maar het plan maken om op te houden. Je kent fysiek nou nog wel aardig doen. Maar je wordt wel ouder natuurlijk. En mijn huid hier toen kwam ik thuis te werken. Hij kreeg wat lichter en nou ja, dat heb ik dus net. En dat, Je hebt wel ben. ja, En die willen net bakker worden. nee. Ik word dan 60, had ik stap, 19 april. Ja. Dat is op het sneeuwen. Om mooi daar om op te houden, krijgt van de peeske. Stille zaterdag. Nou, dan wordt het hier ik stil. Maar dit stopt haast ik, deze zaak. Ja, het is jammer voor het warp. Nou, en dat is in Tjommik, daar gaat er wel wat voor. Ja, dat kan ik net keren. Nou. Ja, dit zijn mijn paak en beppen, mijn hart zijn hart en men. Die zijn een bakkerij in Jesterwierm. Maar dan komt ze uit een bakkersfamilie dus. Ja, beide paken zijn bakker. Ja. Nou, dan moest ik wel bakker worden, no? Ja. Ik kon eigenlijk net oors. We hebben even lekker slipt. Ja, zeker. Ik wel, hè? Ja. Hoe is dat dan dat de man zegt is midden in de nacht? Oh, dat verneem ik net eens. Nee? Nee, ik heb nooit een wekker. Oké. Nee. Nee, Mooi, maar- hè? Ja, en Maas komt de man jou even Hij slaapt wel bij me. Oh, dat wel? Ja, Maas komt er in mij een wekkermandje. Je bent altijd wel aardig in met elkaar? Nou, net altijd, nou? Nee? Nee, dat is zo te mooi. Oh, dat is vertel wat even, die vertel film, hè? even. Ja. Nee, we gaan net in details. Oh, nee, jammer. Nee, maar nee, nou ja, we zullen wel zo worst zien, want ik ben daar, ik beleef het en hij maakt het hier doen, nou? Hoort dat we er door en tegen, no? Maar we hebben nooit spul, hè? Nee. Maar en heb je al plannen dan voor nadat die het uit je stoppen? In het rouwvervoer zal ik het meer wel mooi. Je wil wat doen. Ja, want we kunnen net de jaren tussen zitten. We hebben wel wat geld gehad, maar ja, je weet niet hoe oud je wordt, no? Ik ken nou alles ik nog net opmaakt. Ik heb voor het eerst eens een keer gesolliciteerd. Oh. Ik kan nooit die, nou? Nee. Ik ben bij jouw man. Nee, ik ben bij mijn man. Ja, maar ik ben thuis. Nee. In de winkel word ik wel weg. Maar net weer bij de bak. Dan ging ik het weer doen op mijn eigen manier. En dat maakt natuurlijk net, no?
Maar dat wordt aan wel even wennen natuurlijk, als de zaken... Ja, en als we allebei de oor werk hebben en we zien elkaar hoe daarin hebben, dan ja, dat zal wel... dat zal wel even wennen, maar dat denk ik. Dan hebben we jongens ook verhaal, hoor, aan elkaar weer treffen.